Nu moet ik erop blazen vanzelf. Ja, zeker. Dan is het nu gewoon beter te zien. Nou, dit is dus het hout wat ze dus voortflikken. Er zit vol schoon aan je spiekergaten erin. Scharnieren zit aan haan, ankergaten erin. Maar hier heb je die hongens van maken. Ja, Je hier het jezelf wel wat makkelijker maatje kent, of net? als ik naar de bouwmarkt ging weer en ik ging greenhout kocht, maar ja, dat wou ik dus net, want dit is stokoud hout. Waar komt het waai? Dit komt van Vinkje van de Oubraak, van de Squallen. En die is voor, ik denk zo'n 50 jaar waarom, in die Oubraken. Maar de Squallen is bouwd, ik meen van 1800 saffel. Uit de zorgen dan die ouderen een kwartje voor. Een gigantisch vol werk. Alles is bij de hand maken. Maar er zit meer dan 200 euro in. Nou, hier is het mee begonnen. Met winterhoorn. En we zijn dus vergeten waarom in Twente. En daar weer dus een feest en er waren verschillende mensen. En daar ben ik toch gefascineerd van. En er zijn nou de meisjes gegaan, net wat niet moet. Ik heb zelf jeden bugelblazen bij het muziekkorps hier. En ja, dus ik ben wel gefascineerd van blaasinstrumenten. Nou, dan heb ik een stekker van die ding maken en ja, daar zie ik eindelijk een voldoening in. En Toen kwam het echte werk. Hey? En toen kwam het echte werk. En toen kwam het echte werk. Kijk, hier zit de ellende nog in, dus hier zit ankergaten in. Hier zitten deze spiekergaten in, maar die heb ik dichtwerkt. Dus ja, dat valt al je net op. Dus als je dit zo, hier zit het edelwijs die ik maar hebben. Hier zitten hele vieze gaten onder. De moeilijkheidsgraad is, je moet en in deze ronding mee, en in deze halling mee. Er is wel hoe nooit tocht. Ja, maar ik heb een goed geheugen. Ik kom een hoop in het ziekenhuis en ik ben de dokter. En dan het eerste wat ik zeg, ja, dit hè, en dat hè, dat correspondeert dan weer. Nee. Dus wat je boven zet, dat is kraakhelder. Want daar is geen één die maar wat wijs maakt. En dat botst wel eens. Ja? Ja, tuurlijk, we zijn oude mensen hè. Ja, ik ben 88. Dus ja, Je bent wel een beetje eigen wies. strondeikwies. Ja, hè? Ja, tuurlijk. Maar het kopje wil nog wel, maar het lief net meer. Die willen meer. Nee, hè? Dus wel jammer, Ja, maar het zij zo. ja. Want jou hebben nog wel heel veel plannen, heb ik het idee. Jawel, maar dat moest ik hebben, want het was een beetje somber. Je willen nog wel wat die het Ik haalt. ben 100 hier worden, ja, maar Oh. ja, de prognose die ben net dat het slaagt. Nee. Maar hoe gaan we daarmee om dan? Maar goed, Ja? ja, natuurlijk wel. Dat kan wel een plekje aan. Jawel hoor. Nou ben je wel heel benieuwd hoe het klinkt. Ja, dan moet ik één boet door. Want ik kan je steen, want ding is voor jou 63. Nu moet ik erop blazen vanzelf. Ja, zeker. Nee, en ben je hier als mij naar de Alpen West? Nee, maar zoveel ben ik niet meer. Nee? Nee, natuurlijk niet, jongen. Even naar Zwitserland. Ik heb nooit een bulsjoen. Is dat nog eens een keer een wees om naar de Alpen te gaan? Nee. Het is best sfeer, of net? Nou, ik zie je.